Nou, goeiemorgen. Goeiemorgen. Lok wens ik mij mijn eerste officiële trouwdag. Ja, dankjewel. Ja, we gaan nog even een kleinigheidje mee dan. Nou, hartstikke leuk. Alsjeblieft. Komen. Ja, we komen erin. Vreed, 29 februari 2008. Het huwelijksletten is tussen Klaas Ruiter en Ina Bleker. En ik verklaar je hierbij man en vrouw. En je mooi toetsje en je mooi klaar. Neemt de Aron vier? Net. Nee. Nee. Nee, dat wie echt... nou ja, krek of ja, weet ik nog net zo is het al. En deze week hier nu echt zoiets van, nou, nog even, dan ben we voor jou, of dan ben we een eer trouwd, zo is het wel. Gefeliciteerd met jouw verjaardag. Je eerste, officiële. Deze is vandaag... Wie is er vandaag jarig? En hoeveel jaar word jij? 4. De Lietse Dillen is vannacht om kwartier voor binnen in Snits. Hij wie op 24 februari zal uitrekenen. Mem Linda kreeg het correct vertolven wel wat benauwd. Nou, ik wou het voor 12 uur geboren hebben, want ik dacht van, ik wil het niet een schrikkelbaby, dat het een schrikkelbaby zou worden. Dat was gewoon gekheid, dat maakt me helemaal niks uit. En hoe heet de mem de Aron hier zien je viert? Elk jaar, op 28 februari. Ja, net één keer oerslaan? Nee, natuurlijk niet. Nee, liever. Maar nou wie het eindelijk weer een keer zijn vier? Ja, was speciaal vandaag. Mooi. Had nog nooit een keer gedacht van, goh, wie ik dan maar 3 kwartier eerder klaar was? Nee. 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 Dat is toch speciaal? Vooral de eerste. Ik kreeg in de fjouwerie gewoon een groot boeket. Dat kan ik echt zien laten van dat ik ervoor ben, dat ik van haar. Vind ik een speciale dan elke keer. Ja, maar ze moest het wel zelf geven. Dus ik kwam net romantisch maar een heel het bos bloemen. Nee, hè? Nee, dat wie er net bij. Nee. Ken dit? Ja, druk hè, het werk.